Glad is, dat is de reden 3 van deze uitsturing. Want vluchtelingen beleven onwisse tijden, krijgen ze asiel of net. Advocaat Ali Westerhuis had er de hand vol aan. En Sietse Pruksma neemt een groot risico met een nieuw project waarbij hij maar liefst 2000 muzikanten nodig heeft. Goeie, dit is Bient. Een dag na het heljen van de eerste nationale titel van Antoinette de Jong. Ja, Antoinette de Jong, welkom hier onder deze tafel. En de lach op die gezicht is er nog. Ja, dat is zeker. Nee, het is na zijn weekend is het wel is het genieten dat het zo goed ging en dat ik die plak helle heb. En ja, dat is voor mij heel belangrijk. Ja, en die lach die bloot de hele weekend nog wel een beetje op die gezicht stingen. Dat denk ik wel, ja. Ja, maar dit is echt best ook van Dreemtest als lietsvamke uit Rotterdam. Ja, zeker. Als lietsvamke Jos natuurlijk naar de televisie. En Jos dat wat Irene en wat de orentoppers al je dien hebben. En dan denk je, ja, dat wil ik kijken. En dan giet het zo hut al jaar en dan stierst er. En dan, ja, dat is gewoon helemaal geweldig. Ja. Ja, nationaal kampioen. En ik wil even met jou waarom naar vorig jaar. Want, en dat is natuurlijk zo opvallend, het contrast is zo groot. Ja. Even voor de mensen die dit misschien net meer weten. Vorig jaar trainde ze maar Jillet Anema bij Team Klavers. En eigenlijk doe alles mis wat er mis ging kon. Ja, alles ging mis. Ja, blessures. Ja, gewoon het rien ging net meer zoals ik dat wilde. En eigenlijk wie ik gewoon net meer mezelf. En ja, hij probeerde ik een oren rietsen van mij te maken die wat ik eigenlijk net ben. En wat voor rietsen dan? Nou, meer een flyer. En ik heb eigenlijk die kracht nodig. En ik mij die ja, alles bij elkaar maakt het mij een goede schaatser. En ja, er miste gewoon een paar dingetjes en het wie het gewoon net. En ik voelde me net gelukkig en ik... Onzeker? Ja, ik wie mezelf gewoon kwijt. En ja, dan moest op een gegeven moment keuzes maken. En ik heb nou de beste keuze maken, ja, die ik eigenlijk kon maken op deze leeftijd. Maar ik, nou ja, de ploeg van Irene natuurlijk, een goede opstart en nou een sponsor. Dus dat is eigenlijk gewoon, ja, en een goed seizoen. Eigenlijk ken het net beter. Nee, wat eigenlijk nog even waarom. Want vorig jaar wiende dus gewoon de trend, echte trend. En nu wien het vreugdetrend. Ja, dat is een heel groot verschil. En ja, ik hoop dat ik deze stijglijn kan trotzetten. En dat ik, ja, hoe 2 jaar, ja, dat ik daar stie op de Olympische Spelen. En dan denk ik, ja, dat zou zo mooi wezen. En, maar ik ga eerst deze stijglijn trotzetten. En gewoon plezier horen in het schaatsen. En ja, gewoon mezelf bloeien. En ja, het beste uit mezelf wel. Ja, ja, want deze als correct al zijn, die omschakeling van de ene ploeg naar een orenploeg. Nou gaat alles volle beter. Maar wat is dan het verschil? Of, we hebben een fragment van Do en Jillet, maak het toch de NOS. En dan misschien kiest de Nooi onjan wat dan het verschil van onpak is van de huidige trainer die Snow heeft en Jillet Adema. Maar eerst even het fragment. En iemand die verdrietig is, die zet net een goede rit uit. Dus er is helemaal verder niks aan de hand. Maar dat talent was het herst moest op de ijs lezen. En dat dorst op Nee, dat lukt wel. Alleen dat herst het krijgt naar dien. De herst in allerlei trainingen dat ze het wel dorst. Dus. Alle ellende eruit in één rit. Wat verdomme. Jou zo verbillig. Vechten. Ja, je wist dus onzeker. Wat doet het met jou als dit jost? Ja, ik wist net op dat moment dat ik filmen wilde. En dat Jillet het hele weekend ja, eigenlijk een eerke in hier of een luidspreker steeds, maar dat microfoontje, ja, dat ik ja, dat alles weer opnam. En dat toen zeg ik dat weer waarom, toen dacht ik, hé, maar waarom?
Ik denk, zees dat dan even. Dan ben ik er ik voor op de huchten. Maar dat wie gewoon een ongelukkige Antoinette. En dit wie bij het NK Round. En ik hier net eens de 4 kilometer hellen. Ik win net eens plaats voor de 4 kilometer. En dat is zo'n frustratie. En ik ken net alles in een rit eruit gooien. Ik moet proberen die 98% voor mijn gevoel. Maar ik op 98%. Want ik wil te graag. En daar op dat moment koe ik niks. En ziet mijn lichaam, mezelf, alles wie het net. Het wie net de Antoinette die ik nou ben. En die stek daarvoor weer dus. Want En laten we die wel daarvoor wezen, weer. wel wereldkampioenen junioren, hè, 2014. Dan wist het supertalent. Ja, En die is toch mij een NK Allround dus maar 16 weer is. ja, dat klopt. Dus eigenlijk best wel een routinier van 20 hier. Nou ja, het is wel... ik heb wel volle ervaring nou. En ik weet nou wat goed voor mij is. En waar ik goed van word. En dat Wat is dan de rol van Irene Wust, die ploeggenoot? Ja, Irene is het gewoon heel volle ervaring. En als je Irene shost, dan shost een topsporter die weet wat ze wil. En hoe ze het kan weermeidje en dat ze er aan de start stiert. En ik al het ze spanningen of al het ze zeg maar dat ze in de trainingen net zou rieden zoals het mat, zeg maar toch in de wedstrijden toch dat er het beste eruit halen wat ze in haar heeft. En dat is zo mooi dat ze dat met passie en met alles wat ze heeft in die race gooit. En ja, dat maakt het schaatsen gewoon mooi. En ik ken gewoon heel veel van de leren. En ik ben nog maar jong. Zij is nog wel 29 nou. Maar zij riet nog... Ja, ik ken gewoon heel veel van de leren. En het is gewoon een heel goede ploeggenoot. Want ziet je, er zit te knikken van, is het jongen, juist een beetje, het hele weekend? Nee, ik laat juist heel mooi waar. Ik ben juist de boetende vogeltje. Oh ja, tuurlijk, dat heet hè, maar volgens je leven had maar natuurlijk de boetentaal. Maar ik kreeg me wel al, want ik zeg dat, kijk van je dat dan, wat we hebben dan behoefte aan op dat moment, dat mensen kunnen cyniseren, want het is er wel helemaal tot hinnen en dan zat Jilde dit, ze hadden vechten en dan moest ervoor en dan komt het goed. Ja, Dus maar C is dan de technische aanwijzingen. Okay. Ik heb juist meer de technische aanwijzingen nodig. Okay. En ja, dat miste ik op dat moment. Ja, En ik wist net, ik hier heel weinig kracht. Ik weer nog 4 kilo lichter dan dat ik nou ben. Maar ik kon net mij die kracht omgaan die ik net hier. Nee. Ja. Dus ja. Het voelt ook niet helemaal eerlijk, hè? Als je dat dan ziet van dat hij een microfoontje heeft en jij weet dat niet. Nee, hè? het viel gewoon heel machteloos. Gewoon het machteloze gevoel op het eerste. Dus die is net aan de start van, ik ken nou het beste uit mezelf helden. Maar gewoon aan de start denken van, ik ken dit net. Ik ken nou net het beste aan wat ik heb. Precies. En dat jouwt een ongelukkig gevoel, maar ik gewoon een machteloos en een rot gevoel. En eigenlijk geen plezier meer in hebben. En ik denk, laat me nou maar net starten, want dit heeft geen zin. Maar het plezier is nou weer waarom. Ja. En de onval op, toch? De onval op Sablikova en Irene Wust is Iepener. Ja. En dan is hij het WK in, waar is het, Berlien? Berlien, ja. En ook nog het WK afstand in Kolomna op de 3 kilometer en de ploegachtervolging. Ja. Dus het leven laat het daar weer daar. Ja, zeker. Dank voor die succesvolle verhaal. Ja, dankjewel. Hey jongens, het is intussen haast de Nationale Voorleesweek. Lees je de BN wel eens voor? Nou, Nou, net meer. niet meer. Hè? Nu lees ik mijn kleinkinderen voor. Ja, en wat voor af boekjes toe. dan? Wat voor boekjes dan? Nou, Jip en Janneke is nog altijd favoriet. En ik weet nog wel, vroeger heb ik heel veel van Pinkeltje ook voorgelezen. En er was 1 verhaal, Pinkeltje en de Koning. En dat is misschien wel 50 keer voorgelezen, want het was echt een favoriet verhaal. Oké, nou deze week dan binnen de Nationale Voorleesdagen. En aanstaan willen wij voorlezen uit het Grutte Ietboek. Het Grutte Ietboek. Heel wat hoors jongens, muziek. Want voor componist Sietse Pruksma komen maar het stuk Birds and Brass 2 grutte passies bij elkaar. Muziek en grijdenvogels. Zal ik het zeggen, hè? Ja, aan de ene kant het landschap en vogels en aan de andere kant eigenlijk de hele blaasmuziek en de muziek in het algemeen. Ja, want sneu, dan is de grutte uitviering in Beetse Zwaar. Ja. Maar liefst nog een orkesten komen er bij elkaar. Ja. Maar vogeltjes en muziek, help mij. Om wat voor muziek moet ik dan denken? Nou, sure, ik heb een programma geïnstalleerd, Together met de FOM, dat is de Federatie Opslandse Muziekverenigingen, die hebben me hier vervregen. Die zouden we willen daar een nieuw project in gang zetten. En dat moet eigenlijk we willen iets nice.
Nou, ik zei, ik wil iets in 2008 maar een heel goed orkest, van 2000 man. En ik moet het ontdekken, hoe dat eigenlijk gaat. En het zou mooi was om een soort opmaat te maken. Ik zei, ik wil iets doen met vogels, landschap en blaasmuziek. Dus ik zei, hem in je eigen repertoire steken, wat gaat op vogels of landschap. Nou, dan komen ze bijvoorbeeld ontzettend met Birds van Anouk. En I Believe I Can Fly. Prachtige, populaire muziek, maar wat past het, wat zij hebben in hun eigen bibliotheek. Nou, heb ik een joen geestald, maar van dit soort thema's, muziek. Dus je moet je voorstellen, die sporthal in Beesterswagen zitten ze in een U-vorm. En dan hebben ze al die gaan ze zelf spelen, al die solo steken. Maar tegelijk heb ik verbindingen maken, met akkoorden en ik mijn vogelgeloeren op baan. En mijn lach erbij. En op een gegeven ogenblik eindigt dat met een heel goed stuk, Ridderskries. Wat ik ooit maken heb. Voor symfonieorkest. En dus dat wordt helemaal terugcomponeerd. De jongen dat van landschap naar landschap giest. Met grijdenvogels, met boskvogels, met wettervogels, waardvogels. We hebben beelden, we hebben opnames, want we hebben Oude Sneun bij een bij repetities. Ja. Ik heb een beetje in de sfeer komen van wat dit nou eigenlijk is. Oké. Heel goed, top. Ja, maar dan zit hij net te zenden. Ja, jongen, ik ben onder de indruk van diezelf. Nou, nee, ik heb dat ook net doen. En dit wie gewoon een hele spannende repetitie. Want ja, je komt voor het eerst met 250 muzikanten bij elkaar. En dan moet je uitvinden hoe je zo'n steek repeteren. Ik heb een primeur voor die natuurlijk. Tuurlijk. Met zafvolle muzikanten, tegelijk werk je. Ja. Hoe Dus is dat? Nou, dat is wie best spannend. Weet je, het is machtig om het mooi te maken. Want het, hoe moet ik het zeggen? Het is... ja, draak het meer wel. Ik kom uit die verhaal, uit de braasband Crescendo, heb ik vroeger begonnen, heeft iets van varen en toen een soli. En, dus het draak het mezelf weg. Dus als een orkest begint te spelen, dan gebeurt er iets met me. Dat raakt het niet. Ja, dat kunnen we trouwens zien, want we hebben nou eigenlijk nog een keer hetzelfde filmpje. Ja? Maar hebben we alleen nog die hebben we dan volgen. Oké. En dan kunnen we nog even... Ik heb dat al net mooi gekregen, jongen. Nee, nou, let eens zien, jongens. En die vogels op die shirt, dat zijn zeevogels, hè? Dat is geen Ja, skriers, hè? nee, dat zijn zeevogels, ja. Oké. Maar dat gaat helemaal op in die muziek. Ja. Ja, het is eigenlijk een... Ze beginnen, wist je, op een gegeven ogenblik, die mensen, dit is een nice stick voor hun. En het is ook een nice soort idioom. Dus als de Birds van Anouk, dat is heel wat anders dan dit stick. Dus heel veel mensen die dachten van, ja, dit is geen muziek, we willen dit net spelen en we snappen dit net. En dan denk je van, komt dit wel goed? Wist je wel? Maar wat is dit dan voor muziek? Nou, dit is Ridderskries, dat is een stick wat ik ooit maken heb. En voor symfonieorkest. En dat heb ik nou arrangeerd voor die braasbands en fanfares. En dat is een lang stuk van 10 minuten, wat helemaal opbouwt. En op een gegeven moment een climax, die climax je eerst krijgt. En dan bouwt het helemaal weer ouw. Maar dat vind je moeilijk? Nou, er zit een heel soort lijn te elkaar heen. En dan moet je precies eigenlijk weten wat voor functie als het heeft. Binnen als het een melodie heeft, of heeft een begeleiding. En soms vind je het heel moeilijk. Voor hun wordt het lastig. Ja, gewoon te abstract misschien wel. Ja, zeker. Ja, dat is misschien het betere woord. Ja, te abstract. En wat er dan gebeurt is een soort weerstand. En dan op een gegeven ogenblik kiest het de speling. En in één keer dondert het helemaal in mijn koor. Dat ik denk, yes, dit is het. Is het wel? En dan zie ik echt van, nou ja, dat is krijg dat op een gegeven moment, dit weer de tweede keer dat we het even terugspelen, dat deel. En dan in één keer denk ik, ja, dit is wat ik jaren wil, wist wel. En dan, nou ja, dan is het, dan is het lach erbij. En dan is dat de alle orkesten volledig weer. Dus er komen nog meer muzikanten bij. Maar er zitten wel 250 muzikanten. Het zijn moeilijk stik te spelen met z'n allen. En dat vind ik geweldig. Ja, maar dit is dus nog maar een opmaat, hè? Want er was Ja. staan, 2000 muzikanten, hè? 2000, Nou ja. stel je eens even voor. Het is juist net voor te stellen. Jawel. Toch wel? Nou ja, Friesland is heel rijk in een blaascultuur. Er zitten 90 orkesten in Friesland. Dus als dat gemiddeld keer een 20, 40 leden, dus dan zit het op nog meer. Hè?
Maar goed, dat ziet ze Pruksma dat Rusken terug rint. Dat is een jongensdream. Nee, het beeld wat ik voor eigen heb is maar dat zal in 2018 gebeurt. Dat culturele haatstad binnen is een boetenvoorstelling. Maar in het cirkel een film, dansers en muzikanten. Daaromheen de tweede ring iets van 1500 tot 2000 mensen publiek. En op die boetenste ring de muzikanten die straks eerst, dus de blazers. Dat maakt wel meer 2000 weer. Snap je? Maar dat je op een gegeven moment als publiek een ervaring krijgt. Nou wist het zelf, als de surround sound films is, zeg maar. Dat krijgt alle gloeden van alle kanten. Dat is natuurlijk fantastisch. En nu is het live. Dus nu heeft dus al die, zo ging het aan de componeren. Dat is als publiek midden in die wereldkomst. Het wordt in ieder geval een geweldig spektakelstuk. Ik wil nog even met jou waarom naar de vogeltjes en de kopermuziek. Hè? Want daar is er eigenlijk al heel lang mee om, hè, met dit idee. Hoe is dat idee ontstaan? Hoe is het ontstaan? Of het idee erachter? Ja, het idee erachter. Nou, ik ben vroeger begonnen als drummer bij bandjes, bij de fanfares. Maar uiteindelijk daarvoor, ik wil eigenlijk bioloog worden. Dus ik ben gek van vogels. En nu komen die twee pasjes bij elkaar. En toen op een gegeven moment kwam ik Teunis Spiersmachine, de bioloog. Ja. En ik met Teunis mocht ik mee naar Mauritanië. En Mauritanië is een van de Bank d'Arguin is een van de mooiste watergebieden van de wereld. Dat is schitterend. Ik ben eerst maar in Jeep, ben toen over zo'n uur en zat de Sahara onderin. En ik dacht, we komen een keer uit, dus we hebben geen dieken. En op een gegeven moment komt dat on, jongen, en dan just dat gebied, jongen. En dan denk je van, wauw, dit is mooi, vol met vogels. Het is in de winter, dus al onze skrieën zitten daar. En die hele westkust van Afrika. En dan doen we 's nachts onderzoek. En wat er dan gebeurt is, dat is een mooi verhaal. Want wij werden dus onderzoek aan het doen. En op een gegeven moment dus in een skrieën die we vonden hier, die was ziek. En op een gegeven ogenblik toen, dat beest dat ging in quarantaine. En dat wil ik net drinken. Voor een paar dagen. En volgens mij heb ik een filmpje van. Kun je snel eten? Ja? Ja, staat er maar, jongens. Ik moet chant litten, ja. Je zus hem dus... Ja, praat me terug. Ja, je zus hem dus drinken ging. En er zit een verhaal voor, want... Dat beest wil dus net drinken. En op een gegeven ogenblik, je zus maar de reg. Dit is dus de skries, je zus steun, maar de skries in de hand. En Doost is links. En ik zit hier links, ja. En dan maakt het muziek. Ja, dus ik hier dit apparaat, man. Dit is een kalimba. En dat beest wil net drinken voor 3 dagen. En ik begin dus dit te spelen. En dan begint hij weer te drinken. Ja. Echt? Ja, joh. Dus ik doe dit en die man is toen al een man omheen en die zei, wat gebeurt hier, joh? Zo magie, hè? Nou, en dit thema is dus het werken voor Symfonieorkest. En dat ging ze dus, ik had als slotspeling, maar al die braasbands en fanfares komen de sneuren. En het mooie ervan is, vind ik, en dat hoop ik, zeg maar, het is natuurlijk, het landschap en de vogels komen hier bij, het landschap en de braasbands komen hier bij elkaar. Ik omdat ze beide wel onder druk staan. Hè? En dus het landschap zit onder druk voor de verskraling van het landschap, maar de vogelrijkdom die steeds naar beneden gaat. En de braasbands hebben het ik lastig, maar bezuinigingen en dan neem het maar op. En wat uiteindelijk de metafoor is dat het zo mooi wijst dat die skries doet, dat die skries komt in beweging door de muziek. Dat is natuurlijk fantastisch. En had je nou ook zorgen dat al die orkesten daar zitten en die komen in beweging met elkaar om een statement te maken van god, wat is het te gek om met elkaar te spelen en om positiviteit uit te stralen van we gaan die toekomst in. Waar willen we heen? Waar willen we heen met Friesland? Hoe belangrijk is die cultuur voor u? Snap je? Ja, dank, Sietse. Want het verhaal is verslaan trouwens toch Friesland ook en wordt 3 en 4 februari uitgestuurd. Deze week zetten de nationale voorleesdagen weer uiteen. Het is sinds maar de boekenweken voor voorlezers. En wij gaan met een steigerhouten bed Ljouwertien op ziek naar Lietse Pjutten. Joet willen we voorlezen uit het Grutte eetboek. Bollen, spaghetti met vlees en cheese. Stop met. We hebben een plan. Wat zeg je, kleintje? Een hop? Zo'n lange nekken. We hebben er een geitje bij. Hoe vaak lees je hem voor? In Elts geval Eltse jong. Maar ik wil oerdijs even op de bank. Dat vind ik altijd wel mooi. Oren eten alle dagen een BM-keel. Ja, ze vindt het zelfs heel leuk.
En onze orenband die vond ik altijd erg mooi. En ze zijn nou zelfs graag ontlezen. Nou, kijk, voor onze leeftijd, wij zijn 12, 11, is het niet heel leuk meer volgens mij. Want wij kunnen al goed genoeg lezen. Maar voor kleinere kinderen blijft het wel leuk, denk ik. En lees je hem soort voor in het Fries of altijd in het Nederlands? Nou, meest Nederlands, maar ik wil ook een soort Friese prinsenboeken thuis. Ja. Mijn opa die las voor. En daar heb ik mijn eerste leesboekje van. En mijn moeder en mijn vader deden dat nooit. En ik dacht, als ik ooit kinderen krijg, dan ga ik zeker voorlezen. Vooral de oudste zoon die was helemaal verslaafd aan voorlezen. Ja. En dat merken we dus met de kleinkinderen ook. Ja. Oh, dat is het liefste wat ze hebben. Even voorlezen, 's avonds voor je slapen gaat. Lekkerbek ziet ze eet joet een pan vol sop. Tot wat voor leeftijd lees je hem vaak? Onze zoon is nu haast 8 en ja, die lezen we ook nog gauw eens even voor. En ja, ik denk hier is nu nog aan het zien. En Dan wordt het minder? ja. En wat eet de moes? Kaas. Kaas, ja. Ja, en het bed uit deze reportage, maar deze stapel boeken uit het filmpje, die bent te winnen, weet jou in dit zo goede broeken kennen, die persoon kun je op Jan. Zet de motivatie even op je Facebook-site of stuur een mailtje naar bient@omroepfriesland.nl. Alle weken komen er honderden vluchtelingen in Nederland aan, uit het Midden-Oosten en Noord-Afrika. Ze zieken hier en veilig in de komen. Ali Westerhuis is advocaat in Drachten en specialiseert in asielziekerszaken. Ja, hoe druk hij jou het eigenlijk? Ja, heel druk. Drukker dan zoals? Ja, we werken nu in ieder geval al 7 dagen per week. Voor die tijd ging het om een procedure 8 werkdagen. Maar nu de weekenden zijn ook werkdag geworden, dus we werken gewoon door. Heel druk. Hoeveel mensen helpen je dan? Ja, dat ligt er een beetje aan. Iedereen die asiel komt aanvragen in Nederland, die wordt verdeeld over de verschillende aanmeldcentra. En er staan heel veel advocaten ingeschreven bij de Raad voor Rechtsbijstand. Je moet dus speciale opleiding hebben daarvoor. Hè. Je moet duidelijk wel gespecialiseerd zijn. En ja, dan worden de zaken verdeeld over het aantal advocaten wat op die plek staat ingeschreven. Dus komen ze echt bij jou. En waar komen de meesten dan wij? Op dit moment komen de meeste mensen uit Eritrea en uit Syrië. Ja. En kun je een voorbeeld, Jan, van een dossier? Weet je nou mijn werkje? Weet je nou mee aan de slag binnen? Ja, een voorbeeld van een dossier. Ik bedoel, op dit moment is het eigenlijk zo dat iedereen die uit Eritrea of uit Syrië komt en asiel aanvraagt in Nederland, in principe in aanmerking komt voor een verblijfsvergunning, tenzij er contra-indicaties zijn. Wat is dat, contra-indicatie? Nou, contra-indicatie is bijvoorbeeld als je al met de politie, met justitie in aanraking geweest bent in de periode dat je hier in Nederland bent. Maar een contra-indicatie kan ook zijn als je bijvoorbeeld in Eritrea in dienst bent geweest, in het leger hebt gediend en je hebt werkzaamheden verricht in bewakingskampen of iets dergelijks. Maar in principe, als dat net het IND. geval is, dan kan elke die uit die land komt, Syrië, Eritrea, als die asiel onvrede, Ja. dan wordt dat goed gehad. Ja, op dit moment zeg maar, dan moet je aantonen dat je inderdaad zeg maar, de Syrische CQ, de Eritrese nationaliteit hebt. Als daar geen twijfel over bestaat, ja, dan kom je in principe in aanmerking voor een tijdelijke verblijfsvergunning. Maar jij hebt natuurlijk ook al je schrijnende gevallen. Want mensen komen bij jou met hele trieste verhalen. Ja, het begint eigenlijk die hele 8 dagen procedure. Wij noemen dat de -1 dag. Dat is de eerste keer dat je dus kennis maakt met je cliënten. En dan bereid je ze ook voor op dat wat er gebeuren gaat. Maar tegelijkertijd is dat voor jou het moment natuurlijk om ook aan hen te vragen wat hun verhaal is. En dan kom je inderdaad dingen tegen, bijvoorbeeld van wij zien dan nu de beelden hier van het sluiten van de Hongaarse grens, de grens dicht bij Macedonië, de problemen in Griekenland, de problemen in Italië. Maar ik verhaal En dan hoe de zie je oertocht. die mensen Ja. die zeggen van ja, we hebben zo lang vastgezeten in Macedonië, we mochten niet verder. Of we zijn inderdaad zeg maar, met een bootje de zee overgegaan en we zijn omgeslagen. Ik had een tijdje geleden een vrij jonge jongen, net meerderjarig misschien. En die was met zijn oom en 2 nichtjes op een boot. En die heeft bijvoorbeeld voor zijn ogen zijn 2 nichtjes zien verdrinken. En ja, de onmacht van zo'n jongen op het moment dat hij dat vertelt en de herbeleving van hem. Ja, dat zijn gewoon hele erge dingen die je gewoon meemaakt. Ja. En wat doet dat met jou?
Ja, wat doet dat met mij? Als het echt heel indringend is en de ene dag kun je er beter tegen dan de andere dag natuurlijk. Soms komt het echt binnen en niemand zit te wachten op een huilende advocaat, zeg ik altijd. Dus dan zeg ik wel tegen mijn cliënt van, zal ik even een glaasje water voor je halen? Want dan kan ik zelf ook herstellen. Ja. Dus Ja. soms heb je dat even nodig. Ja. Nou, ben er ook wel verhalen over gelokziekers, zei ze meestal dan, hè? Die zei ze vluchtelingen, die ziek je het gelok op. Ja. Wat vinden jou daarvan? Ja, ik ben het al helemaal niet eens met de uitdrukking gelukszoeker. Want ik vind eigenlijk dat je daarmee de ernst van de situatie heel erg onderwaardeert. En ik vind dat gewoon niet juist. Het was heel grappig. Jij had het net over West-Afrika. Nou, ik kom al 20 jaar in West-Afrika. En ik kom ook in de binnenlanden. Dus ik zie de extreme armoede, de uitzichtloosheid daar ook van jonge mensen. En ik begrijp het dus als een hele familie bij elkaar komt en zegt van, wij gaan een koe verkopen. En met het geld wat dat opbrengt, mag jij naar Europa gaan. Zo'n jongen of zo'n iemand komt in Nederland aan of in Europa en heeft natuurlijk een hele grote verantwoordelijkheid ten opzichte van zijn familie. En dan denk ik altijd van, ja, oké, kijk zelf eens terug. Zo lang is het in Nederland ook nog niet geleden, na de Tweede Wereldoorlog, dat er heel veel Nederlanders vertrokken naar Australië, naar Canada. Dus eigenlijk ook voor bij een oren beter steeds zo van, leven. elke nien is een beetje op zoek naar het gelok natuurlijk in het leven. Iedereen is toch op zoek naar geluk? Ik bedoel, dat is toch niet voorbehouden aan asielzoekers? Dat Nee. dat En of zit het nou toch in muziek ieder is met van mijn ons? vogels of gewoon al je prijzen winnen op een Ja. ijsbaan. Of gewoon een televisieprogramma te aan goed einbrengen. Hè? Elke keer is op ziek naar gelok. Ja, maar dat De is ook... wat al een beetje beter maatje toch? Dat word je toch ik? Ja. Ja, maar dat is toch ook de opdracht van je leven? Dus Ja. ik bedoel dat er dus nu eigenlijk ook een beetje zo negatief gesproken wordt, heeft eigenlijk veel meer te maken met de hetze die men aan het opstoken is eigenlijk. Hè, van wat er bijvoorbeeld is gebeurd in Keulen. Ja. Zo ineens lijkt het alsof iedere asielzoeker uit Syrië een potentiële verkrachter is. Ja. En eigenlijk is het gewoon een politiek probleem van Nederland, de Nederlandse autoriteiten, de Europese autoriteiten. Ze vergaderen dan nu wel lekker in Amsterdam. Maar ze zijn gewoon qua beleid helemaal niet voorbereid geweest op dat wat er gebeuren gaat. En volgend jaar komt er weer, ze willen nu over 2 maanden de grenzen van de Europese Unie gaan sluiten. Want dan hebben ze het over solidariteit. Maar ik denk dat solidariteit veel verder gaat dan alleen asielzoekers. Solidariteit moet gelden tussen mensen waar je ook vandaan komt. Ja. Helder. Dank voor jouw verhaal, Joet in Bient. Alle treien, tieren dank voor je verhaal. Ons daar 4. Morgen dan ben wij er vanzelfs weer. Dan mijn collega Roelof Lausma. Voor nu nog een hele gezellige dag. Waar is die rekening? Hast du die rekening, ik Sjoen? Nee, die heb ik net zien. Maar wist er wel naar Sjemmast, dat is Bient. Morgen mij Annemarije Bloem. Dat zal wel weer hoe de Frieske taal gaan.